zomaar bij mijn incarnatie komen. En dan realiseren dat ik eigenlijk je guardian angel was. In levende lijf. En niet een latere incarnatie. Gewoon meteen het volgende lichaam in. Ja, niemand die wil helen. Dingen erger maken. Maar eerder herkennen al. Wanneer ik mezelf zou herkennen. Met al die brainfuck en zo. Ik gewoon niet beter ben. Beter weet als dat ik Ian ben. Maar ja. Ik hoor mezelf ook praten. Want ik kijk mijn video's ook terug. Dus ik kan ook wel inkleren dat het besef toch wel bij mensen daar is. En dan lijkt het net alsof mensen dat dus eerder zagen. En me wouden straffen voor wat ik in een vorig leven heb gedaan. Terwijl ik in dit leven je guardian angel zou zijn. Alles wat ik heb gezegd als kind, als tiener, hoe zwaar en moeilijk. Iedereen het maar aan het maken was alleen maar. Ik wel echt bij de liefde kon blijven. Ik ben Ian, dus de incarnaties. Ja. Wat weten jullie allemaal van incarnaties? Of lezen jullie er alleen maar over? De juiste informatie zal blijkbaar dingen geactiveerd worden. Ja, dat is net als iets voor mij is wat ik kan claimen. Maar ik niet weet wat ik kan claimen, niet weet waar ik aan moet kloppen. Ik toch wel familie, vrienden, tot aan de politie. Waar er echt niks is wat helpt. Overal alleen maar bedrieg, gelieg. Ook gewoon echt. Ja, next. De overheid, die gewoon echt mijn destiny aan het stelen is. Het geeft dan een of andere kloontje, copycat. En die brengt helemaal de mensen niet bij elkaar. Die is helemaal... Echt elke ruzie die er in mij die er was voor 24 november, heb ik allemaal geheeld. Zodat het bij elkaar bleef. Echt, dat mijn copycat doet echt het tegenovergestelde. Is alleen maar dingen aan het laten zien in de buitenwereld. In plaats van met dingen komen waardoor jij naar binnen gaat. En jezelf. Alles wat ik doe, een draai en een twist aangeven. Echt alsof de overheid gewoon de duivel is. En dan weet ik echt niet meer wie er allemaal wel en niet bij hoort. Maar is het echt? Was het allemaal leuk en aardig? Tot ik bij Inge werd uitgenodigd op het podium. En ik... Met alles, maar alleen maar meer en meer irriteren aan mensen die van links naar rechts alle terror elke terror die je maar kan verzinnen, in al die lage energie hangen. Plus dat iedereen kan doen alsof ze solo zijn, maar iedereen kan zien dat ik de enige ben die solo is en de rest hebben allemaal kontvingeraars om zich heen en 50 plus teams. Dus ja, wie kan je dan nog vertrouwen? Wie is er dan nog echt? Dus gewoon ook dat internet weer. Of dan misschien wel mijn andere familie, mijn soulfamilie. Of misschien zelfs wel, adoptatiedingen ook wel. Dus misschien wel gewoon mijn biologische familie. Heb ik echt gewoon een fake familie, een biologische familie. En dan de soulfamilie. En alles en iedereen is verraad, omdat... ik weet niet, jaloers of zo, of te puur en hun willen toch met het duistere bezig zijn. Wil helemaal geen betere wereld. En iedereen alles maar geheim houden, omdat ze weten, als ik alles weet, dat ik... Echt ver boven iedereen uitstaan en dat iedereen zijn respect moet gaan uiten. Maar dan gaan zodra mensen het zien, en ik snap maar niet dat ze het niet zien.
Dan gaan mensen echt zien hoe vals zo'n Chris en zo'n Inge zijn en hoe fake ze zijn. Echt alleen maar alles kopiëren. Echt niks zelf creatief. Terwijl kijk hoe creatief ze tegelijkertijd met dat alles zijn. In plaats van hun zelf zijn en er dan zo inkleuren met alles wat ze doen. Maar ook gewoon, hoe evil is dat dan? Wat ze allemaal met mij aan het doen zijn. Want ik moet hier ook doorheen en hun mama zien kopiëren. Ondertussen mij allemaal belachelijk neerzetten. Dan knip eens even dit stukje eruit. Dat ik weer aan het huilen ben als een drama queen. Ondertussen gebeurt het wel. En gebeurt het al 2 jaar. En gebeurt het al mijn hele leven. Is gewoon... als ik te lang met je omga... Ga je van me houden of haten door je jaloezie. En dan ga je proberen dat wat je dan van me haat of jaloers op bent ofzo. Dat wil je zelf hebben. Ga je uitstralen en in je emoties stoppen en jezelf geweldig voelen ofzo, weet ik het. Terwijl ik nergens mijn best voor doe. Ik leun achterover, ik chill de hele dag. Ziet mij niet stressen of... Me druk maken of met van alles en nog wat bezig. Omdat ik hier gewoon mee wakker word. Dit gewoon mijn leven is. Ik wil echt gegangstak worden en alles. Maar het allemaal zwak af is. Maar wat strafbaar. Dat het mij niks doet. En natuurlijk, uiteindelijk doet het wat. Want hè? Als alles en iedereen echt was. En iedereen echt geïnteresseerd was in de onderwerpen waar ze mee bezig waren. Had iedereen die bij Inga aan tafel was gekomen mijn verhaal interessant gevonden. Maar nee, alles maar slopen en tegenhouden en tegenwerken. Terwijl ik met een paar mensen toch zulke diepgaande goede gesprekken heb gehad. Waarbij er echt geresoneerd werd. En echt... elkaars mening gewoon moesten accepteren en daar dan op antwoorden met wat we er wel of niet van vonden. Dat het allemaal gewoon leuk, gezellig was. Maar vooral, ik heb alles elke keer alleen maar helen. En alles wat me na doet is elke keer alleen maar alles aan het slopen. Ondertussen berichten plaatsen over controle door positie. En dat je niet naar profeten en zo moet luisteren. Alles kapot maken, mijn hele image, karakter. En straks ziet iedereen, gaat iedereen alles zien en dan gaan ze weer leggen en dan wow, jullie konden echt niks zelf. Wow, jullie hebben echt alles van Ian gekopieerd. Wow, jullie hebben echt zwaar lastig gevallen, vet veel wetten overtreden. Overheid, hè? Van de overheid die me dit heb aangedaan samen met mijn familie. Allemaal maar om, ja, ik ben te puur, dat wil de overheid niet. En het geld en geheimen, die willen de familie niet vrij. Gaan ze gewoon samenwerken.